Woensdag 8 november, dit is het Boppenslag Café. Mij Joen on tafel, de regerend Nederlands kampioen op de 4 kilometer, Jorrit Bergsma. Zijn trainer, tevens vriend van de show, Jillet Anema en trainer van de TVM-ploeg, Geert Kuper. En het publiek, dat zijn de leden van de retreatvereniging De IJsleeuwen uit Ljouwert. Geert Kuper is eerst en vooral boer, maar ook succesvol retreatcoach. Als rieder die hij zelfs mee onder de Olympische Spelen in Sarajevo. Als coach pakt hij een lading medailles en stiet hij onder basis van de successen van onder andere Gerard van Velde, Irene Wust en Sven Kramer. Kuper is liek als Anema een man met een meaning. Zo schreeuwde hij in zijn columns in de Volkskrant dat Ritsma ophouden had te zeuren. Een plak nemen op het balkon van een Muppet Show. De Volkskrant had nou na 3 jaar de keerwerking op zijn met Kuper en dus is hij op ziek. Jorrit Bergsma, net te verwarren met de wraadverneemde korfballer van Dalto, nee de reetrieder. Bergsma ziekert medailles, het laatst Olympische, want het doel is rochten op Sochi. De marathonrieder is klaar met het winnen van wedstrijdjes op Kardingsbaan in Deventer, Den Haag of Eindhoven. Bergsma is Nederlands kampioen op de 4 kilometer, wint Wraadcups, de alternatieve overstandtocht en wint 2 keer het Nederlands kampioenschap op de Touris. Al is zijn grootste succes was zelfs nationaal kampioen worden van Kazachstan. Zo had hij dus eens haast alles al woen en is het nog het enige doel het onder kant zetten van Sven Kramer. Dan naar Jillet Anema. In 1994 wie hij te gast bij Duke Cruise. Die shot het Sint-Wurg Zuid. Als je dit al grappig vindt, dit is Jillet Sontje Nierlien. Maar het kind nog volle grappiger, want Jillet Anema wat toe zou aankondigen. Hij is maar zijn zaakbiernummer Jildert Adema. Gelukkig is er een soort verloren, want Jillet is nou een grote naam in het reetrieden. Hij wie de man achter het succes van Ritsma en met zijn bandploeg pakt hij nou een soort prijzen. Met onder oren Bergsma, Bob de Vries, Arjan Stroetinga en Bob de Jong wil hij net alleen nog de marathonsport domineren, maar ook het lange baarien. De vraag is zelfs wat een van deze man, Sven Kramer, van de heegste treden van het podium krijgen. Let the games begin. Ja, heren, welkom hier in het Boppenslag Café. En Jorrit, laten we maken lied met het door in hoes vallen. Want bist u op dit stuit beter dan Sven Kramer? Ja, weet ik net. Dat is wel mooi zijn. Nou ja, dat wist net. Hij had een 3 kilometer rijden, oude de sneun, in een tiert van 43,64. Dat jouwt van zelfs een indicatie. Is dat een tiert waarvan je van de stoel afvallen? Ja, ik kijk een 3 kilometer rijden wel iets langzamer. Maar dat is een trainingswedstrijd, dat is heel wat oors. En een 3 kilometer is heel wat oors dan 4 kilometer. Dus dat is wel mooi zijn. Ja, laat ik het toch niet trainen, vrij Jillet. Of Jildert. Adema. Ja. Is Jorrit op dit stuit beter als Sven? Nou, ik heb Sven alleen nog de wedstrijd rijden, jongen. En die 3 kilometer die riende Sven heel in de holle. Heel night-tinkend. En ik heb net het idee dat we daar gewoon dan al iets voor zeker kennen. Wat Jorrit zei, mooi en dat weten we. En de kisten eigenlijk al in nog zezen dat wat in dit soort gevallen dan moet je al nog wat rieden zelf zezen. Dus Jorrit zei het mooi en Sven die zei ik denk net dat ik voor de eerste prijs maar kan. Nee. Dus, en meestal dan die jongens die rieden al zo lang, die hebben het wel aardig in de gaten. Maar ben je mij eens blied dat Sven mooi doet op het NK? Ja, zeker. Ja, het is toch het mooiste dat iedereen onder de stad staat. Sven Kramer verslaan is altijd mooi. Ja, als je wint, dan wil je iedereen verslaan. Dus ja, dat is het mooiste dat iedereen onder de stad staat. Ja, want Sven heeft zelfs behoorlijk wat kwakkel in West. Hè? Hij de racefiets wie verkeerd oorstelt. Hij voelt van een skommelo. Hij rolt van de ene blessure. Huilverhaal! Een huilverhaal. Juster heeft Sven dan definitief de knoop hakt. En hij riep dus Savisa morgen de 4 kilometer. Het gaat eigenlijk steeds beter. Het is nog lang niet zoals het moet zijn, maar ik heb wel goede hoop in. En ik denk dat ik er goed aan doe om gewoon te rijden. Ook al is het nog niet perfect, maar ik hoop door die wedstrijd ook beter te worden. Normaal rijd ik altijd voor de winst, maar het zal nu wel wat anders zijn. En op zich is dat natuurlijk jammer, maar het is wel de realiteit. En ik hoop gewoon een goede wedstrijd te kunnen rijden. En ik kan er vooraf nog niks van zeggen. En ik ben überhaupt blij dat ik mee kan doen en ik wil gewoon een goede rit rijden. Ja, er bent trouwens beelden van TVM, maar zoals hield het Jillet, dit is een huilverhaal.
Ja, dat komt nog uit de tijd dat Geert en ik, maar zien twaan, de Karl Lutz en zeg maar steeds, dan wie het zo dat, hoe het zinslagen, daar heeft het net, zeg maar. Dus dat heeft iedereen wel. En dat haast gewoon binnen door. En als er dan niet een kamer bij maar ik heb een ripstick en ik heb dit en ik heb dat, dan zijn we heel verhaal. Dan moet gewoon mooi het reden worden. Ja, eigenlijk Geert, bist ook direct mee eens? Dit is een heel verhaal. Nou, dat moet ik wel nuanceren. Dit is Geert, hè? En dit is Geert. Dus dat is een verschil. Dus, daarom weer ik een goed koppel ooit. Maar ja, hij had zijn ongemak nog, dat is duidelijk. En ik denk dat vooral heel blij binnen dat er mij aan ken. Mooi. En ja, hoe het ervoor staat is moeilijk te zeggen. Hij had natuurlijk de klas die er altijd hier. Dat zit wel ergens, maar... Het is wel opvallend. Ik ried net voor de winst, zei Sven. Nee, nou ja, dat zou ik net normaal wezen. Als mij in voorbereiding zoals hij die de laatste weekend hoorn had, of eigenlijk de laatste maand in elk geval al. Nee, daar ben die oren eigenlijk te goed voor. Maar of is het weer een staaltje verstoppertje spelen van de bopperste plank? Want Nee, voor het hier... Dat Sven net. Dat Sven net? Nee. Nou, ik kan me vorig seizoen nog herinneren. Toen zei hij echt van, ik ben net 100%. Nee, maar het er hier gelijk, toen won ik net. Nee, maar het was de belangrijkste wedstrijd. Ja man, maar toen groeide er in. Toen zei hij van, kom erop. Dus dat Sven verscholen hem net. Nee. Nee, dat is net. Nee, maar wij hebben verkozen om deze weekend ik gewoon terug te trainen. Dus eigenlijk deze wedstrijd is er wel, maar is ik wel een belangrijke training. En hoe het uitpakt, dat is inderdaad, dat is heel mooi. Ja, maar waarom is het zo wichtig voor Sven dat hij deze 4 kilometer riet? Nou, omdat het is eigenlijk een training voor hem. Dus hij had de periode in oktober, vooral dat lijkt een belangrijke basis voor het hele seizoen. Nou, die had hij net wisselkend in oktober. En dus moeten we in november moeten we eigenlijk nog eens arbeid doen om later in het seizoen weer echt mee te doen voor de prijzen. En daarom zitten we in november, ja, daar ben je wedstrijd in. En ik denk dat hij, met de rest van de staf, wij denken dat hij beter wordt van wedstrijden. En dus is de NK een hele mooie training. Nou, en misschien plaats hem voor de World Cup. Nou, dan is die World Cup echt weer een mooie training. Maar ja, maar echt, de prestaties. Toevallig op die zien te krijgen nog hoor. Als je plaats voor de World Cup en op goed ijs rieden en echt er volledig mee bezig was, daar wist ik gewoon beter van. Dat klopt en dat neem ik dan aan. Dat is heel logisch. Dat te kiezen voor, dat is Sven in doel dan ik neem het. Ja, maar met dit NK lees je een beetje de basis hè, want, voor de rest van het seizoen. Want je pleegt je dus voor de Vrootbekerwedstrijden en dat is echt heel erg belangrijk voor zelfs. Maar je moet er dus nou eigenlijk al pieken. Ja, eigenlijk wel. Dus ik is eerst de piek en wat Jeltik zei, als die World Cups mooi pakt, de komende weken, dan kan je er echt weer op verder bouwen. En als dat net doet, dan is er straks weer wat achter, zeg maar. En, dus het is wel belangrijk om gewoon erbij te zitten. Ja, dat was echt traind, behoorlijk. Ja, we aardig het trot traint. Ja? En weer progressie maken. Hij rent altijd de kansjes eruit. Echt weer? Ja, vertel eens. Dat trot trainen. Ja, wel, hij is leerst op het training, zeg maar zeggen. Dan moest hem eerst wekker maken nog. En als er dan eindelijk eens een keer los is, zeg maar zeggen, nou dan komt het wel misschien op die en in de training hoort. Maar heel misschien trouwens, riet Sven echt nog de 10 kilometer. Hè? Hij had dus nou definitief de knoop terughaken dat hij zei van ik riet de 4 kilometer. Heel misschien echt nog de 10 kilometer. Dit zei Gerard Kemkes daarover. We gaan de 5 kilometer rijden op vrijdag en dan valt er een heleboel te evalueren. Omdat dat voor ons nog wel echt een meetmoment is waar we duidelijk naar kunnen kijken van niet alleen qua blessure, maar waar staat hij fysiek gezien, conditioneel gezien. Hoe komt zo'n wedstrijd aan? Wat zijn de reacties de volgende dag? En die overwegingen moeten we allemaal meenemen in de plannen voor dat weekend zelf nog en voor de weken daarna. Ja, Geert, hoe groot is de kans dat Sven echt nog de 10 kilometer riet? Ja, net zo heel groot denk ik. Maar het is, als de morgen heel goed toch in komt, dan is het weer een mooie training. Het is een afstand, maar die rie je net zo vaak. En je kan daar in een stadion met een ambiance eigenlijk een heel mooie 10 kilometer rijden. Ja, Kemkes zei het eigenlijk van, dan kunnen we mooi zien hoe hij er fysiek en conditioneel voorstiert. Maar dat weet je hem toch eigenlijk al lang? Nou, nee, eigenlijk net. Nee? Nee, want het is natuurlijk net alleen nog om conditie, het gaat net alleen nog, het gaat ook om het rijden. En kerst van een wedstrijd, kerst ik een soort technische dingen kerst ervan leren. En dat is dan het doel. Net zozeer van de training die het is, want dan kan ik wel op de fiets stappen en daar een beetje door Friesland rijden. Maar zo'n 10 kilometer
op zo'n niveau, met je orenrieders en met de ambiance van het stadion. Dan vreeg ik weer een beetje concentratie en ik een stukje techniek. En dat is heel belangrijk voor hem op dit moment. Ja, hij had zelfs een hele regentarrieding in de oren van dit nieuwe seizoen. Maar een soort blessures. Hoe hebben we hier met hem dwanden West binnen de ploeg? Ja, dat zijn verschillende stadia. We hebben natuurlijk eerst de blessure zelfs en daarvan te herstellen. Dus dat we soms gewoon therapie en dagen net trainen. Hoe jij dat het? Voelst je ook van ja. van de stoel hoor. Van de schommel Van de schommel hoor. Nee, het wie geen wip. Het wie geen wip. Ik ben wel in de buurt, maar hij zei van ja, ik ben een beetje stom van de schommelval. Zei hij. Dus dat bij de sponsor in de tuin uiteindelijk. Ja, en daar wie is direct. Gezellig aan het barbecuen. Ja, en dat is echt net gebeuren. Nee. Het is ergens een hele grote tuin. Schets die situaties. Is dat een hele grote tuin? Ja, maar het nog een hele tijd door Sven. Dan moet je naar naaien. En die is er net, ik moet zeggen, en dat hinkt elke keer als een skaat. Maar de coach is er wel van Sven. Ja, dat gaat stikken mooi, ik moet zeggen. Maar ja, hij zei het zelf, we net voor de eerste plak. Dus waarom hebben we het net door de winnaars vermoord? De winnaars? Nou, waar wordt morgen de winnaar? Nou, ik denk dat wij gewoon die wedstrijd winnen. Ja? En wij is de hele ploeg? Dat is de hele ploeg. Het wordt weer een green podium. Dat zit er wel in dat de green, man maar wij green, dus dat scheelt wel. Nee, maar we hebben wel, nou ja, de blessure van Sven, hè, dat is al heel langzaam. Maar wat mij opvalt, Tuitert heeft nou een ribblessure, Groothuis heeft een virushoorn. Heeft toch eigenlijk wel eens een blessure hoor? Nou, ik heb wel eens koorts gehad op het moment dat koorts? ik... ja. Dat heb ik al niet hebben een keer gehoord. Ja, maar op het moment dat hij moest kwalificeren, dus dat weer 2 jaar lang, moest ik me kwalificeren voor het WK. En op dat moment hier koorts en ja, toen weer ik ook die plaats in, ik ook 40. Ja, maar dat is eigenlijk die slimste blessure was toch in die retridis carrière gewoon het koorts. Hoeveel? Ja, laatste jaar. 29 graden? Hoeveel is het? Ja, 40 graden. 40, toch nog wel. Dan is het blessure. Hij had ik eens liefdeskoorts van. Ja, dat heb ik goed. Ja, bliksem toen de temperatuur ik wel even. Andere termen bij je trouwens. Maar ben je er nou net eens benauwd voor? Want Sven die zei het ik moet net goed trainen, ik moet net rustig rond. Maar ja, daar heeft zelfs de tiran van de coaches. Ik bedoel, je moest vreten, moest de 4 kilometer sneuren, de marathon en dan snij weer. Ja, als ik fit ben wel inderdaad. Ja, wie Sven Kramer dus zei van ik moet heel erg oppassen om geen roofbouw op mijzelf te plegen. Wat doe je zo? Ah ja, ik heb goed getraind en mijn lichaam is fit. En als je fit bent dan... Ja, maar dat zei Sven Kramer voor jouw Rielien, hè? Ja, maar ja. Misschien hier dit dan ook wel dienen op deze manier. En, ik zie wel hoe het komt. Ja, maar door het geen eten zeggen, zie je het. Nee, ja, hij is mijn trainer en ik vertrouw op zijn schema's en het gaat al een periode goed, dus... Maar ik wil dit wel even zeggen. Nou, een punt, zeg maar steeds, de readers die deze kwaliteiten hebben, over het algemeen, dan heb je maar niet een ding en die moest al remmen. Dus en het feit dat ik ze dan voor u trouw, nee. Jongens wil graag rieden en dan gaan ze in de gaten van en nood tot hier en niet verder. En ik denk dat wij daar toch wel een hele goede reputatie mee hebben, want markeert ik, zeg maar. Maar van mezelf, ik denk net dat ik de oude 15 jaar ooit een rieder gehad heb die net maar die een kwalificatie of blessures gehad heeft. Dus dat hebben we nooit gehad. En wat dat nog is, dan hebben we hele goede statistieken. Ja, maar het valt wel op dus dat Mark Tuitert nou een ribblessure, Sven Kramer dus had een blessure gewoon in de voorbereiding. Groothuis, die had een virus gewoon. Ik bedoel, hoe let je daarop als coach? Want ik bedoel... Nou, op het moment dat ze minder beginnen te rieden. Rieden is een gevoel en die jongens die willen altijd. En op het moment dat ze zegt van dit is net goed, of het wil net, zeg maar. Kiest er dit vanuit in, als het op het hutst moet, dan moet het hut in. En je het dan het hut, dan moet je het ophouden. Dan zeg je nou stop je maar. Het wil net. En dat gebeurt wel eens een aantal keer. En ik zeg van nou, ga nou maar op. Ja, maar het is ook het één ding. Het zijn verschillende dingen. Tuiter die valt in een trainingswedstrijd, die valt hut. Dus die heeft daarom een blessure. Sven die valt op een andere manier. Groothuis heeft een virus waarschijnlijk. En dus ja, er zijn allemaal verschillende dingen. Het is net vaak dat al die rieders gewoon in hetzelfde ding hebben. Dat het vaak zijn van er binnen natuurlijk oertrainde rieders. Maar ja, dat is topsport. Dus is wel altijd op een balans. En de kunst is inderdaad... Altijd op de rone. Wel een beetje op de rone. Door ze net te volle. Maar topsport is ik wel om die grenzen op te zieken.
Ja, en soms om te weten waar ze binnen, best dan krijg even de 4. Dat is wel een deel van het vakmanschap. Ja, want Jim ziet je wel echt de grenzen op. Ik bedoel, na dit weekend, na de 4 kilometer, de marathon en 10 kilometer, hoe kom je dan man uit bed? Ja. Vertel het maar eerlijk. Vertel dat eens eerlijk. Hoe kom je van bed dan? Ik denk maar zo'n reis. En dan vertellen we via de niks voor. Ik hoef net alle details te weten. Nee, net alle details. Maar van stijfheid is dus geen enkele sprake. Dat is een grote dood. Maar goed, waar leidt voor je de focus dit hier? Ja, die ligt op verschillende vlakken. Het NK is het eerste focusmoment. En de World Cups, als we ons daar verplaatsen. En daarna ik natuur is waarschijnlijk. WCC en misschien natuur is weer. En dan gaat er weer naar de focus naar de WK afstand. Dus dat is eigenlijk heel breed. Ja. Eigenlijk het hele seizoen moet je eigenlijk pieken. Ja. Ja. En is dat voor je oors? Ja, dat is oors. Want ik denk dat hebben we nog net over, maar het is wel een groot onderscheid tussen de marathonrieders die het lange baan rieden en de lange baanrieders. Want die lange baanrieders die hebben toch een oorsoort, ten eerste hebben ze een oorsoort training. Het komt van een oorprogramma in deze wedstrijden. Een marathonrieder ze doen bijvoorbeeld weinig krachttraining, eigenlijk haast net. Een soort fietsen, er is eigenlijk wel de diesels die die draaien gewoon een soort kilometers, zeg maar. En de lange baanrieders, ja, als je dus zeker allround rijdt, dan maakt zeker nog voor 400 en 1500 meter trainen. En dat is toch een beetje eigenlijk een oorwerk is dat eigenlijk. Dus wat dat onbelangrijk, wat kwetsbaarder want die blazen zichzelf vaker op een oren manier op. Ik denk als hij inderdaad hoe de finish komt, dan heeft het natuurlijk wel een soort ding, maar hij is op een oren manier zijn systeem prikkelt dan die lange baanrieders. Ja. En nou ja, zijn marathon, dat is natuurlijk wel wurg, maar het herstel en het dagelijks trainen, dat ben je natuurlijk wend. Zoals zo mijn soort ontzag ik naar de marathonrieders, dat zij het combineren. Vind je het knap? Nou ja, ik ben zelf marathonrieder West, dus dat scheelt. Dus ik weet wel een beetje van hoe het gaat en wat het is. En het is hartstikke knap dat ze de les hier en het zou opkomen. En dus ik denk de programma's van Yield en de groep die ze bij elkaar hebben, dat ze niet eens ontdekken op het allerhoogste niveau in de wereld. En dat is... Ik wil even wat Geert ik zei, zeg maar. Dan moest het Sabatiano, dan moest maar naar die 100 meter renners, atletiek. Die draven nooit dag op dag. Ze hebben eerst wel de kwalificaties en dan komt de wedstrijd, maar dan heeft het daarna net weer een 100 meter. En die man die slieten er ook griezelig van. En dan is het eigenlijk maar 100 meter. En een Tour de France renner die fietst gewoon elke dag, fietst 200 kilometer, zeg maar. En dan heeft hij gewoon volle meer, dat de ene die doet het meer op zijn vezels en de andere die produceert volle afvalstoffen en de andere doet volle meer op zijn conditie, op zijn bloedvaten. En mits dat je een hele goede rieder bent, kunnen snelheden heel dicht bij elkaar lezen op een langere afstand. Maar als je inderdaad een klassement winnen wordt door 400, 1500 meter, ja, dan kiest dat deel van de training net erin liggen. Nee. Dat het Geert moeilijk aan. Ja. Hij hem trouwens al een beetje, zag je hem al hoe dit hier heen? Zag je hem al heel erg nadrukkelijk naar Sochi? Ja, natuurlijk, het speelt wel in je achterrol, maar het belangrijkste is dat we dit hier gewoon goed rijden en gewoon weer een stap maatje en dan... Dus je vond hij ja, want Sven Kramer, die is er al 2 jaar hier met wandelen, toch? Die denkt maar nog niet in rit. Die treedt je maar uit een derde. Nou, dat weet ik niet. En Vlinier weet natuurlijk vanuit de revalidatie weer op nij beginnen. Maar inderdaad, ik denk dat is weer een verschil. Zij hoeven net zo heel vol de oorste doen, want zij zijn op die afstand. Als wij op die afstanden beter, dan kunnen wij waarschijnlijk echt beter... de 400 en 1500 meter en het trainen daarvoor een beetje achterwege litten. Maar Sven echt net gewoon ophoren met het allround? Nee, want dat ken altijd nog wel uiteindelijk. Jillet is een romanticus. Ja, ik vind dat het mooiste. Jillet is een romanticus. Nee, maar Jillet is een historicus. Er gaat natuurlijk de legend, mijn 5 titels, dan is size wel belangrijk. Maar ik ken natuurlijk het nice nog wel komen van, maar ik denk dat wij daar wel oriëns binnen van Kerst als allround rider, dat hij de beste allrounder kennen we die er ooit west is. Dat is ik een doel. Ja. En we hebben natuurlijk Auron hier er net zo vol op traint en toch wie hij de beste hoe die klassementen, hoe die 4 afstand. Dus het kan wel samen gaan. Want uiteindelijk, die 1500 meter hebben we eigenlijk nauwelijks op traind en toch in het seizoen wie voor Sven toch de 1500 meter heel acceptabel het niveau. Ja. Sven is het boegbeeld van TVM. Bist u het boegbeeld van BAM?
Nee, zeker niet. Bob de Jong, ja, die had nou een groter palmares dan mij. Dus, Bob de Jong is het boegbeeld. ja, nou net een boegbeeldje. Ik denk dat we als ploeg echt heel breed binnen. Dus het is net echt iemand die er bovenin springt is. En hij is zo volle woen. Ik heb de Tourriers en heb ik een lange baanrieden. Ja, maar ja, Bob de Vries had beide titels ik won 5 kilometer de natuurries en die had protte klassementen won in de marathon. En ja, bij Arie Stroedinga maar 6 keer Nederlands kampioen op kunstjes. Dus, je bent al je boegbeelden daar. Ja, en hij is nog een hele fanatieke trainer. Misschien is het toch wel een boegbeeld, Jelle. Ja, nou, nee, ik ben het boegbeeld van Bontebok. Maar daar zou ik altijd van, mijn jongens moeten altijd iets hudden rieden. Elke keer weer. Ja, je moet altijd met dat progressie in zitten. Ja. Ben er indicaties voor te nemen dat het nou weer hudden gaat als vorig jaar? Nou, er zijn volgens mij 4 jongens die dit hier al een PR-rieden hebben. En ze hebben alle hier in de training hudden als dat we verliezen hier rieden hebben. Dus ze gingen gewoon hudden rieden, normaal sprutsen. En dat was maar elke rien doet echt mooi, toch? Het NK afstand op een 4 kilometer. We hebben één jongen die is disqualificeerd voor de Dr. Bibber-regel. Dan was hier wel de tijd om zich te kwalificeren, maar hij is disqualificeerd. Dus we hebben zo'n van 8. Die maai toch. Ik heb een hele protte mails ingestuurd, omdat ik het vergriep. Want hij riep gewoon een 5 kilometer. Als de project aan hoe de streek heen is, en dan zwierst wat bot uit. En dat is natuurlijk meest net door die streep om je te hinderen. Maar als er doorheen komt, dan heeft wel de afstand rijden. Hij heeft in feite wat meer rijden. Nou, de wist uit uitslag, het maai net, best. Maar als je hem daarvan strafst om net maai te doen, dan maai net maai doen onder het Nederlands kampioenschap. Dus dan kiest hij ik net meer kwalificeren voor een World Cup. Die straf is net in overeenstemming met de mate van overtreding, vind ik. Dus daar heb ik tegen protesteerd, daar heb ik lang tegen protesteerd, dat juster. Dan heb ik verlend. Ja, maar dan welke reden gaat het voor de meiskrowers? Dat is Ingmar Berga, dat is een nieuwe aanwinst. En die jongen die riet direct al dusdanig dat er het NK rieden kon. En die moeten om dan stapjes te maken, krijgt dat soort wedstrijden rieden. We hebben het correct doorheen. Maar dat maakt dan net, nou dat is jammer. Ja, van waar verwachten ze het meest binnen die ploeg? Nou, dat is net te zeggen, zeg maar. Als je just dan rieden is een gevoel. En de ene training rekt het ene is beter, de andere training rekt het de andere is beter. Hè? Dus het is net te voorspellen waar het morgen het beste presteert op een 4 kilometer? Nee, dat is net te doen. He, maar als de jongens gewoon, ik heb er 5 jongens die onder de 26 gereden kennen, mits de omstandigheden daarna binnen. Dus dat zit in hun lief. Maar als ze het boven hellen, dan kennen we wel jongens die gewoon 24 rijden. Als je riest, die timing en die ontspanning die dat meenemen moet. En daarna moest ik nog op die hartslag rijden. Dus op het moment dat die voet even ontspannen is met de drukgolf van het bloed er terug in. Gebeurt dat net, dan pompen die spieren zich helemaal op. Die afvalstoffen hopen zich op en het nekje je eruit. Dus, en is die balans er, zeg ik maar zeggen, nou ja, dan riest ook gewoon een goede rit. En dan komt dat talent op het ijs. Maar het is, de heeft een topsnelheid, maar vrijwel gemeen riet dat. Dus iedereen riet haast al langzamer dan dat er kan. Ja, nou ja, als het net door zou zijn, dan zeg ik het toch, door winst morgen 4 kilometer. Is het eigenlijk wel een goede tarieting om hier te zitten, hier in het café? Ja, ik weet het net. Dat is een drankje, toch? Dat is een drankje. Een hele goede tarieting. Nee, kun je soks combineren? Maakt het dat net zo vol uit? Of maak je nou gewoon met de voeten lang uit op de bank? Ja, van al ik lees weet ik net altijd beter van, dus... Als hij net moe heeft, dan komt het doordat we hier zitten hebben. Dan heb ik een huilverhaal. Ja, precies. Nee, maar wat denk je ook, Geert? Want Sven bijvoorbeeld, die wil dan de rust. Ja, nou ja, Sven natuurlijk altijd zo druk. Als Sven maar wat doet, dan is dat krutnijs. Dat is, dat is altijd al een probleem, is toch? Dus die houdt hem daar inderdaad zo vol mogelijk bij fut. En die wil zich concentreren op gewoon, maar... Ja, maar Joen weer de lotting, hè? Ja. Dat heeft hij echt volgen. Dat hoorde je hem trouwens al die treien behoorlijk in de gaten. Hè? Dat is nogal relatief belangrijk. Er komt een sms binnen, de werd opgestuurd. En dan ben je tevreden mee of net. Ja. Maar ik zeg altijd heel belangrijk als het in ieder geval mij laten best, want dat doet mij. Ja. En dat is maar het Sven riet in de laatste ritje in Blokhuizen? Ja. Is dat een vaardeal? Ja, vind ik wel, ja. Ja, ik graag het gaat vaak net om secondes, maar gaat het om tienden, dan is dat een voordeel. Dan is het een voordeel dat je het in een ploegenoord rieden. Nee, ik bedoel gewoon om ja, maar de laatste rit, dat snap ik. Maar is het een vaardeal dat je in een ploegenoord rieden?
Ja, dat kan wel. Dan kennen ze mij erop. We kennen de techniek, of de tactiek samen een beetje bespreken. Van er gebeuren geen onverwachte dingen in onderwijs. Ja, dan kan het een voordeel wezen. Ja. Maar soms zitten elkaar ook verschrikkelijk in te werken. Dat ken ik. Ja, Doris in de ene laatste rit, Chin, Bob de Jong. Ja. Vind je dat een voordeel of is het liever de laatste rit gewoon? Ah ja, weet ik net. Ik zie maar gewoon vol rieden. En als je weet wat je moet rieden, dan ja, ben je misschien ook te vol mee bezig. En ook kan ik gewoon mijn eigen rit rieden. Ja, ik weet net dat het een voordeel is. Nee. Ik denk dat het minder belangrijk is dan op een 10 kilometer. En dit maar gewoon vol. En ja, ik zit wel. Waar wint het? De 4? Want morgen een kwartier trein en dan beginnen we gelijk met de mooiste rit eigenlijk van het hele weekend. Hè? Ja, dat is zeer persoonlijk gekleurd, maar dat vind ik dan weer een keer. Waar wint hem? We zitten morgen. We zitten morgen. Laten we even jaren wat Jillet vorig hier zei. Ik heb altijd dat het 10-0 zit, dan wil ik half 0 maat zien. Ik heb niks met concurrentie. Ik vind spannende wedstrijden vind ik helemaal niks aan. Ik wil gewoon winnen. De wedstrijd is niks zo, nou ja. Dat vies toch heel tijd? Ja, dat ja. Ik begreep het net. Ik heb ooit bij het voetbal, dan moet het gezellig wezen en dat moet leuk. Maar dat, vooral. Ja, maar ja, dan spelen ze bij de club zeg maar, in het dorp en dan door een partijtje en is het 13-0 en dan maar 14-0 en dan een 15-0. En de tegenstander die ben dan al maar de holle rens niet onder. Ja, dat is mij dan wat maar voor het publiek is het toch mooi? Ja, maar na de tijd, dan vind ik dan is de shampoo in mijn school niet, want dat mooi net. Nee, dat ligt nergens op. Dat ligt nergens op. Het had al 13-0 en dan maak het er nog 14-0, maak het er ik nog. Nou, dat Jet net zei, jij in het voetbal. Nee, dan moet je gewoon blijven. Nou, dat kotten doordat ik mijn moesjes, dat heb ik net. Maar dat is een mooie voer erop, kleer, weg, over. Nou, dit is een mooie eind. Heren, dank voor je komst hier uit het Boppenslag Café. Morgen een heel soort succes. Manje, meer sport in Boppenslag. Voor nu nog een hele gezellige joen. Dag. Top. Mooi.